Dank u wel. Dank u zeer. Dit was het dan weer voor vandaag. En wij gaan verder met ons programmaatje, waarin zullen optreden Siska Peterselie. Astrid. Wat zeg jij dan? Nou, Martina Hakbijl. Nog één. Mark Winterpeen. Nis? Ben kraamvrouw. Vader? Abraham Lap. Marco Koekenbakker. André van Duinzand. Hé, ik heb een goeie. Ziekenfonds Jansen. Nee. Ted den Braaksel. Kot. Nog één, wacht. Johnny Broekhoes. Ken je hem? Ja. Allemaal. Rita Rijstenbrei. Jacobsladder. Denken. Wim kan wel. Maar Corrie Vonk niet. Sylvia, jong, leuk. Leuk. Hé, het is leuk. Engels. Lumpia playback. Nou, niet leuk nu. Nou ja. Dit is een leuke. Zeg jij je maar. De twee plinten. Nee. André Hazebout. Nee, dat is gek gezegd. De zangeres zonder raad. Olga Lawine. Ronnie Oktober en Anneke Kruint zo. Rob Anijs. Arie Taula. Nico Trekhagen. En die Blokhoven. Connie Stekelbaard. Ramses Safi. Lisbeth Verlies. Nee. Rita Hiahovik. Lenny Koerhuis. Rijk Overgooier en Johnny Kraaienpoot. Leuk. Iwan Diarrébrof. Imka Margarine. Aspirintje de Jong. En zetpil Grijkema. Edwin Rukwind. Willem Duister. Deze Christine van Deur de Corona. Thijs van Trapleer. Ja. Dat zeg jij dan wel? Joke Bruistablet. En Skeletti de Jong. Leen Jongeheer. Als een vieze. Hey, deze Jan Blazerus. Ja, nou is het even moeilijk. Ja, nou moet je denken. Nou moet je denken. Henk Molenpaard. Ook een goeie. Leuk. Ja. Appie Molshoop. Ja. Peter Schapenkop. Rudy Caramel. Luister eens. Ja. Connie, luister, Vink. Ja. Oh, deze. Oh, Saskia en de conciërge. Barbara en Barbara. Ja. Daar snap ik hem wel. Robert Long Weekend. Jan Poeze. Geinig. Dr. Anders PTT. Hey. Ja. Toby Riksdaalder. Dat is een duur. Willekeur Alberti. Ja. Willeke. Van Animo. Dokter. Nee.